Dames en heren, hartelijk welkom vanuit de Personato persruimte van het Sicon Stadion de Cour. Naar aanleiding van de wedstrijd VVV Venlo tegen Fortuna Sittard, zo dadelijk een korte analyse van de beide heren trainers. En daarna is er gelegenheid tot het stellen van vragen. Ik wil allereerst het woord geven aan de trainer van onze gasten, Fortuna Sittard, Willy Boessen. Ik denk dat, ik denk dat de betere ploeg vandaag niet gewonnen heeft. Ik denk dat wij het beste van het spel hadden. Met name de eerste half uur was heel goed voor ons. We hebben VVV zoveel als mogelijk onder druk gezet. We wisten dat we daar problemen mee hadden, met name in de opbouw met Promes en Balkenstein. En Niels Fleur hebben wat meer ruimte gegeven. En dan komen we op die ballen en dan proberen we daar weer druk te zetten. Dus we hadden dat redelijk onder controle. Alleen de beste kansen die kwamen in de eerste helft van VVV. De eerste. Dus hadden we al een beetje geluk. En uiteindelijk bleef het dan 1-1 in die eerste helft. De tweede helft vond ik het eerste kwartier eigenlijk helemaal niks. Vlak, weinig spellig, vaak stil. Het kwam niet op gang in ieder geval. En naarmate de tweede helft voordat de laatste 20, 25 minuten kon het alle kanten op. Ja, dat zou VVV terecht een overwinning kunnen hebben met een kans wat ze gehad hebben. En wij hebben wat kansen gehad. En dan denken we, ja, het is echt zo'n typische wedstrijd wat dan 1-1 blijft. Of een gelijk spel. Maar goed, ik ben wel dik tevreden mee. Een puntje uit de VVV. Ik wist dat hier wat meer druk wacht dan bij ons. Dat had ik van tevoren al gecommuniceerd. Hier moet je winnen. En wij willen winnen. Dat is een erg groot verschil. Maar ik denk achteraf dat het wellicht terecht is, het gelijke spel. Dat beide teams niet meer doen. Dankjewel. Ja, Willy. Nu ga ik het woord aan onze eigen trainer René Drost. Nou, ik denk dat wil gelijk in de eerste 20 minuten. Daar waren we heel erg zoekende. Fortuna dat probeert via hun rechterkant gevaarlijk te zijn met opkomende Briels en vlucht die naar binnen gaat. Maar daar hadden we wel wat moeite mee. Eigenlijk op het moment dat je denkt dat je de wedstrijd jezelf ook wat druk kunt zetten, wat kansen kunt krijgen. Wij hebben een eigen inworp, 10 seconden later de bal in het netje liggen. Dat vond ik dan toch wel verrassend. Maar ik denk dat we daarna dat probleem aan die rechterkant bij Fortuna, mijn zin is wel aardig onder controle hadden. En volgens mij daarna nog maar één ploeg echt kans heeft gehad, dat zijn wij. Ik vind vooral de tweede helft. De tweede helft denk ik dat we makkelijk 3-1 voor kunnen staan. Misschien wel 3-1 voor moeten staan. Over het veldspel, daar kunnen we inderdaad heel kort over zijn. Dat was vandaag ook heel matig bij onze kant. En dan zou zo'n 2 of 3-1, wat er in mijn zin echt ingezeten had, dat zou je misschien wel eens kunnen helpen om juist wat meer vertrouwen te krijgen en ook dat je veldspel beter wordt. Want ik ben er echt van overtuigd dat wij qua veldspel veel beter kunnen. Maar goed, in die eindfase, de kansen, denk ik ook dat we niet meteen het oog hebben gehad voor de medespeler. Toch een aantal jongens voor eigen succes zijn gegaan. En dat is jammer, want nogmaals, het had makkelijk gekund 2 en 3-1. En dan weet je ook dat er nog een moment komt, en dat kwam er dan ook met dat schot van de 1,25 meter, waar Nicky op moet reageren. Op hetzelfde geld wint Fortuna dan ook nog. Het zit een beetje in de fase waarin we zitten. Het zit niet mee. We hebben het moeilijk. We spelen ook niet goed. Maar we hebben vandaag wel kansen afgedwongen. We hadden ook kunnen winnen, denk ik. Ik denk dat dat wat mij betreft een goede analyse is geweest. Dank je. Dank je wel, René. Zijn er vragen voor trainer van onze gasten, Willy Boessen? Geen vragen. Zijn er vragen voor onze eigen trainer René Drost? Geen vragen. Dank ik wel voor jullie aandacht en wens ik jullie een genoeglijke avond, voortzetting en wel thuis. Dank je wel.